Ja, het is voetbal wat de klok slaat op Curaçao. En er is een programma dat vooral heel veel over voetbal gaat en in Nederland heel populair is. Het is een speciale podcast met Michel van Egmond, Wim Kieft, René van der Gijp en Rob Jansen. Die hebben bijna 2 weken lang vanaf het strand met sponsoring van TUI opgenomen. Gewoon hun programma, 4 mannen om een tafel met publiek erbij. En dat is in Nederland een succes, dat was in Curaçao een succes. En voor ons reden om even met de hoofdrolspelers te gaan spreken. Michel van Egmond, Wim Kieft, René van der Gijp en Rob Jansen. Eén voor één komen ze aan het woord over het succes van hun podcast en de kansen van Curaçao op het WK. Michel van Egmond, hier op Curaçao. Ja, je bent natuurlijk bekend als schrijver van heel veel bestsellers, maar de laatste jaren ook heel erg bekend als podcast-host ben je vaker. En natuurlijk met de Dik voor elkaar podcast van Feyenoord. En ook deze met Wim Kieft, met René van der Gijp, Rob Jansen en jezelf. Is het raar dat mensen om een tafel zitten en dat er mensen dan omheen gaan zitten om te kijken? Tuurlijk is dat raar. Kijk, om te beginnen valt er weinig aan te zien. We komen niet in Het is wel gezellig. Het is heel gezellig, alles kan bij ons. Het is natuurlijk raar, want er valt weinig aan te zien, zou je zeggen. Het zijn 4 mannen aan tafel. En voor ons is dat ook een raar gevoel, want wij zijn eigenlijk voor de camera niet anders dan achter de camera. Dus is het precies hetzelfde? Vrijwel hetzelfde natuurlijk. Wij praten echt als vrienden met elkaar. En we zijn er hooglijk over verbaasd eigenlijk dat zoveel mensen met ons willen meeluisteren. Maar dat is toch alleen maar leuk? Dat alleen maar leuk. Alles is alleen maar leuk, weet je wel. Kijk, in eerste instantie vond ik het gewoon leuk dat we elke maandag bij elkaar kwamen in Rotterdam. En dat ik mijn vrienden weer eens zag. Want in deze tijd van WhatsApp en zo ben je toch vaak bezig met elkaar berichtjes sturen. Dat is helemaal niet zo leuk als elkaar samen zien. Dus ik was best enthousiast over het idee om die podcast te beginnen. Ik denk, dan zien we elkaar weer. Maar dat er zoveel mensen het leuk vinden om mee te luisteren en om te reageren op ons, ja, dat heeft ons hooglijk verbaasd. Maar daar zijn we natuurlijk ontzettend blij mee. En de trip hier naar Curaçao, dat had je natuurlijk ook niet verdacht. Nee, dat is ook... ik weet niet eens wie dit initiatief heeft genomen, maar daar hoefde ik niet echt lang over na te denken om daar ja op te zeggen. Hoe bevalt het tot nu toe op Curaçao? Ja, perfect. We zijn hier zo geweldig ontvangen. We zitten hier op een schitterend resort waar we lekker onze ding kunnen doen en met rust worden gelaten. En ja, ik moet zeggen, met name de mensen hier, die zorgen ervoor dat we het allemaal verschrikkelijk naar ons zin hebben. Iedereen is hier ongelooflijk aardig. Je hebt boeken geschreven over René van der Gijp, over Wim Kieft, over Rob Jansen, over Patty Bracht, over het programma Voetbal Insight. Komt er nu ook een boek over deze podcast? Dat zit er dik in, ja. Sterker nog, ik verwacht... Je bent al bezig? Ik ben al bezig, ja. Nou is het wel zo dat ik gisteren daar zat aan een lekker tafeltje met Wim en wat aantekeningen aan het maken was. En ja, ik ben natuurlijk een Nederlander en ben niet zo bekend met het klimaat op Curaçao en met de wind. Dus mijn aantekeningen vlogen zo het water dus je moet weer opnieuw beginnen. Je moet opnieuw beginnen, maar uiteindelijk komt het goed. Want kijk, over deze mensen raak je nooit uitgeschreven. Nee? Het zijn zulke unieke persoonlijkheden. Met name natuurlijk René en Wim Kieft. Ik zou er wel 100 boeken over kunnen schrijven. Er is ook geen schaamte, hè? Elk wisselwasje, dat klinkt negatief, maar alles wordt besproken. Klopt, we zijn heel open en dat heb ik natuurlijk al bij allebei gemerkt toen ik die boek over ze schreef. Want wat gebruikelijk is als je over iemand schrijft, is het vaak zo dat die hoofdpersoon dat terug wil lezen en de dingen uit wil schrappen. Nou, René is een van de weinige Nederlanders die het boek over zijn eigen leven niet heeft gelezen. En ook Wim zei van, ik vertrouw je helemaal en schrijf het allemaal maar op. Dus ik ben wat dat betreft enorm verwend met mijn hoofdpersoon altijd. Ik las in de biografie van Rafael van der Vaart dat hij ook geen interesse had. Rafael is ook zo iemand. Karakter. Ja, dat is ook zo'n karakter. En die worden steeds schaarser in de voetbalwereld. Steeds meer voetballers willen de controle houden over hun image en over wat er naar buiten komt. Dat snap ik ook heel goed. Maar godzijdank zijn er ook nog mensen van een andere generatie die gewoon heel open zijn en alles met je delen en je het vertrouwen geven om dat goed op te schrijven. En ik heb natuurlijk altijd mijn best gedaan om hun er zo goed mogelijk uit te laten komen. Maar, en het is altijd een wisselwerking. Ik kan geen boek schrijven met iemand die niet meewerkt. En die niet en niet wil en niet bijzonder is. Nou ja, je kan wel met iemand praten die bijzonder is, maar hij moet het wel met je willen delen. Ja. En dat hebben zij altijd gedaan. En dat doen ze ook aan die tafel, dat heb je gemerkt. Wij bespreken gewoon alles. Ja. Dus daarna hoef je eigenlijk niet meer te kletsen als het programma afgelopen is. Ja, maar we kletsen altijd maar door. Dat is ook het mooie aan voetbal natuurlijk. Voetbal is, kijk, bij ons gaat het overal over. Ja. Maar de basis is voetbal. Ja. En over voetbal raak je nooit uitgepraat. En Feyenoord, komend seizoen, wat kunnen we verwachten? Nou ja, ik ben wel positief gestemd over Feyenoord. Omdat er denk ik een hele goede algemeen directeur is. Er is een technisch directeur.
het stadion wordt van de club. Dat zijn altijd dossiers geweest die voor enorme problemen hebben gezorgd in Rotterdam. En dat lijkt nu te worden opgelost. Dus ik ben wel hoopvol over Feyenoord. Maar dat moet je ook zijn, hè? De Koolsingel die komt weer vol. Nou, over de Koolsingel wil ik nu niet beginnen. Laten we eerst maar even de eerste wedstrijd afwachten. Hey, dankjewel. Graag gedaan. Wim Kieft, voetballegende op Curaçao. Ja, legende is een groot woord hoor. Je bent een hele bekende voetballer. Ja. Je was een hele goede voetballer. Ja. En je bent nu een hele goede commentator, analist. Ja. Hoe bevalt het op Curaçao tot nu toe? Ja, nou ja, geweldig. Ik bedoel, we zitten hier, het is hier ook prachtig en we hebben veel van het eiland gezien, dus allemaal lieve mensen, leuke mensen, lekker eten. Wat wil je nog meer? Mooi eiland, ja, meer wil je niet. Wil je terug naar Nederland of niet? Nou ja, we zijn nu 2 weken en ik heb natuurlijk thuis mijn familie, met name, die ik altijd wel een beetje ga missen, maar ik bedoel, je kan slechter zitten. Ja, daarom. Ja. Ik had het al net met Nico van Egmond over het succes van de podcast. Ja. Het blijft vreemd. Mensen komen kijken naar 4 mannen die om een tafel zitten te kletsen. Ja, het blijft sowieso vreemd dat de mensen sowieso geïnteresseerd zijn in dat gewabbel. En Hoe komt dat, denk je? Nou ja, ik denk ook wel dat het, er zit wel wat humor in. Ja. Althans, dat is niet Dat is de bedoeling, maar ja. ik denk dat we dat ook wel een beetje kunnen en relativeren en gewoon wat leuke oude verhalen vertellen. En niet alleen maar over voetbaltactiek hebben. Dan wordt het een beetje saai, hè? Ja, daar zijn andere mensen voor. Ja. Maar het is een unieke combinatie, want jullie mogen elkaar heel graag. Ja. Dat hoor je er ook aan af. Ja, nou ja, goed. En Michel is de schrijver. Die heeft natuurlijk ook alle boeken over ons geschreven. Rob is de zaakwaarnemer die ik ook al even lang ken. En René, ja, is gewoon een goede vriend ook. Ja. Dus ja, dat is wel leuk. Mooi. Hey, we zijn op Curaçao. We hebben het over voetbal. Ja. Dick Advocaat heeft net een persconferentie gegeven. Oh ja? Hij heeft er heel veel zin in. Wordt een geweldig WK. Ja, natuurlijk. Deel jij dat enthousiasme? Jawel, het enthousiasme deel ik natuurlijk. Weet je, het is de eerste keer. De laatste keer, je weet maar nooit. En ik zou met name als ik voetballer ben, ja, weet je, een WK is zo'n groot podium. Ja. Weet je, die weten niet wat hun overkomt natuurlijk. En nou ja, weet je, ook leuk als het natuurlijk een beetje goed gaat. Daarom. En je moet natuurlijk wel heel reëel zijn. En de eerste zegt Duitsland is natuurlijk, nou ja, nee, maar ja. Weet je, rustig aan zou ik denken. Ja. Niet Dick Advocaat zei, er heeft ook een amateurclub wel eens van Ajax gewonnen, dus Ja. alles is mogelijk. Ja, misschien wat onderschatting. En de eerste wedstrijd is natuurlijk ook voor Duitsland, dus er zit altijd heel veel druk op. Dus laten we van het beste uitgaan. Jij gaat alle wedstrijden kijken? Ja. Ik ga in Nederland voor de NOS, de Nederlandse televisie, ga ik de WK analyseren. Het Nederlandse elftal of ook andere? Ja, ook andere wedstrijden, ja. En het kan zijn dat ik wel eens een wedstrijdje oversla. Als ik niet hoef te werken. Het zijn er nog wel zoveel natuurlijk, maar ja, ontzettend veel zin in ook. Nou, laten we het beste ervan hopen. Ja. Hartelijk dank, nog veel plezier op Curaçao. Succes jullie! Ja, dank je. Succes. We doen ons best. Dankjewel. René van der Gijp, voetballegende en je bent helemaal ingeburgerd. Zeker, ik heb dit shirt gekregen van Johan, denk ik. Maar die is toen in dat winkelcentrum geweest en die bracht voor iedereen zo'n shirt mee. En zelf vertelde hij tegen mij dat zijn eigen shirt, dat hij dat dan niet meer heeft. Oh, dat zou kunnen dat hij het weggegeven heeft. Of dat zou zomaar kunnen. Maar ik heb hem nog. Ik ben er blij mee. Deze is heel mooi en dat reserve shirt. Die gele, die is echt heel mooi, hè? Super mooie shirts, man. Ja, mooi. Je bent hier op Curaçao voor heel veel programma's, volgens mij. Nee, voor de podcast en het programma 's middags. Wat dan 9:30 in Nederland wordt 's avonds. Hoe bevalt het op Curaçao? Heel lekker. Ik ben er nog nooit geweest. Oh? Ik was hier nog nooit geweest, maar ik moet heel eerlijk zeggen dat het bevalt ons perfect. Ja. We zitten perfecte locatie, het programmaatje, de mensen vinden het leuk, heb ik het idee. En hier worden we perfect opgevangen. Nee, we hebben lekkere 2 weken gehad. Dus je wil eigenlijk niet meer terug naar Nederland? Ik wil nog wel terug. Ik vind het wel lekker. We hebben nu 1,5 week of een weekje, 1,5 weekje vakantie en dan beginnen we het WK, hè, donderdag. We beginnen op donderdag. Kijk je er nou uit? Ik kijk, weet je, het WK is altijd hetzelfde. De eerste 2 weken vallen enorm tegen. Dan denk je altijd, dat moet heel mooi zijn en dan is het dat De eerste 2 weken vallen altijd enorm tegen, maar de laatste 2 weken
die zijn altijd dermate geweldig dan ben je alweer die eerste 2 weken vergeten. Je hebt het shirt van Curaçao aan. Ja. Dick Advocaat heeft vanochtend een persconferentie gegeven Dikkie, in ik heb hem Nederland. gezien. Ja, hij heeft er heel veel zin in. Wordt een Jazeker. geweldig WK. Jazeker. Geloof je hem? Of... Nee, maar ik geloof wel in het feit dat Dick er waarschijnlijk wel alles aan zou doen Ja. om nog een resultaat te halen. Want dat zou ook wel weer leuk zijn. Aan de andere kant, weet je, als je als land als je als zo'n klein landje meedoet en Italië blijft thuis, Ja, ja, daar heb je het al heel kan je goed het over gedaan. 40 jaar nog over hebben. Van wij gingen wel Italië niet. Maar daar hadden we het ook nog in de redactie van Extra over. Dick Advocaat is wel de beste man om hiervan nog het Ja. beste van te maken, denk ik. Zeker. Nee, zeker. Ik bedoel, Dick kan de mensen dermate enthousiast maken dat ze er echt in gaan geloven. Maar dan nog, het is wel leuk joh, weet je. Ik bedoel, ik heb alle wedstrijden gezien. Ik heb de wedstrijd tegen Jamaica gezien. Zowel daar als op Curaçao. hier, ja. En ja, dat was geweldig. Ik weet nog dat ik heel de tijd, want Dick was er niet bij. Nee, Dick zat toen in Nederland. Ja, ik zat met Dick te appen de hele tijd. Het was 's nachts volgens mij. Ja. Ja, en vooral toen die laatste Strafschop, geen strafschop bleek te zijn. door de VAR nog, zeg maar, geen strafschop. Het was wel linker soep, weet je wel. Het zat er dicht tegenaan dat je hem wel kon geven. Maar hij raakte hem achteraf, hield hij zich in. Maar dat was geweldig. Maar toen heeft Curaçao laten zien, verdedigend Ja, staat het als een zeker. blok. En Zeker. je weet nooit wat de aanvallers gaan Zeker, doen. een beetje geluk hebben. En nee, maar het is hartstikke leuk dat je meedoet, joh. Dat is hartstikke leuk. Mooie maat eraan. Mee te maken. Jij bedankt. Nog even veel Oké. plezier op Curaçao. We hebben nog 1 programmaatje. Vandaag 1, morgen 1. En dan gaan we Lekker naar zondag huis. terug. Ja, Hey, tuurlijk. dankjewel. Alsjeblieft. Dank je. Rob Jansen, Hi. een van de succesvolste voetbalmakelaars van Nederland, mag ik zeggen. Dankjewel. Nou, je kunt er niet over lezen of je komt jouw naam tegen. Je bent nog steeds makelaar. Het is natuurlijk wel wat minder druk inmiddels. Maar ja, je bent nu op Curaçao samen met deze bijzondere heren. Je zit aan een tafeltje, mensen kijken ernaar. Hoe bijzonder is het dat zo'n podcast zo'n succes is? Nou ja, we vinden het heel leuk. Verrassend. Toen we ooit begonnen, 5 jaar geleden geloof ik, bij mij in de keuken. Toen was het meer jongens die het leuk vonden om iets te gaan doen. Ja. Zonder enige bijgedachte van dit wordt een succes. En we begonnen eigenlijk met Wim, Michel en ik. En René kwam vrij snel erbij, want die zat al bij Vandaag in Zaak. Ja, en op de een of andere manier slaat die chemie aan. En vinden mensen deze verhalen, die wij karakteristieken als complete onzin. En we doen maar wat en maak je niet zo druk over alles. Ja, iedereen vindt het leuk en ontspannend en dat was waarschijnlijk te regelen. En Michel Vraagmond zei, jullie praten niet anders dan als de camera's er niet zijn. We hadden gisteren ook gewoon ruzie. In de podcast, ja. Schelden we elkaar ook uit. We zijn helemaal klaar met elkaar. Irriteren elkaar. Jij vindt het ook niet leuk als mensen door jouw verhaal heen praten, hè? Ja, maar dat is onmogelijk. Dat moet ik accepteren. Dat is kansloos. Maar dat is, je moet het zo zien, het zijn gewoon 4 vrienden die bij elkaar zitten. Dat kan jij zijn, dat kunnen wij zijn met z'n drieën. En dan praten we ook zo. En dat is het geheim, denk En ik denk dat iedereen dat wel hoort. Als wij nu met z'n drieën gaan borrelen, dan praten wij door elkaar. Ja. Dat doen we allemaal. Ja, en Nou, dat doe je hier dat ook. is het hele verhaal. Je woont op Curaçao, je woont in Nederland en op Curaçao? Ja, ik woon in de Penstraat. Ja. En al jaren. En wij zijn gelukkig op Curaçao. En mijn vrouw Doreen, die komt natuurlijk van het eiland. Die is bekend op Curaçao? Van haar familie en opa en oma, et cetera. En zij zullen altijd hier blijven komen en blijven. Maar heb je nu jouw vrienden Curaçao laten zien? Die zijn daar wel heel erg gecharmeerd van geraakt. Met name René hoor je echt, we vinden dit niet op deze manier. En ik zei, ja, maar heel veel mensen hebben over Curaçao wel eens een eigenaardig idee. Maar dat is volkomen onzin en onterecht. Nou, Johan Derks heeft zeker idee. Ja, dat is gewoon heel onverstandig, vind ik. En niet nodig. Maar hij praat, kijk, het enige verdediging van Johan Derksen is, hij praat over iedereen zo. Ja, dat het heeft heb ik niks met begrepen, Curaçao te maken. Het heeft niks met de Antillen te maken. Hij praat in Nederland over Nederlanders. Iedereen is eigenlijk gelijk in zijn soms wat harde tekst, om het zo maar voorzichtig uit te drukken. Ik zou er niet te veel waarde aan hechten. Maar wij vinden het hier heerlijk. En ik zeg ook wel tegen hun, kijk, op de Antillen op Curaçao, dat is een fantastisch iets ook van de Antilliaanse mensen. Ja. Ik zeg, ze zijn eigenlijk veel beschaafder dan wij in flaneren, in kleden, in kleur, in omgangsvormen. Kunnen wij Nederlanders heel veel van leren. En dan kijken ze me eens aan. Ik zeg, jongens, ervaar dat zo. dan maar.
Ja. Dus jullie hebben geen idee waarover je praat. Nee, en Dus mensen ik praten verdedig het makkelijk. eiland altijd. Nou, dat is hartstikke mooi. En ze hebben een mooi beeld gekregen via jullie programma. Hebben mensen in Nederland ook te horen gekregen hoe mooi het hier Exact. is op Exact. Curaçao. Exact. Jij blijft hier nog even? Of, Wij blijven tot en met dinsdag. Dan gaan we terug en dan komen we in juli weer terug, want we hebben kinderen thuis. Ja. En die zitten op school. Dus we moeten ook weer even terug naar het gezin. Maar die kennen Curaçao ook heel goed trouwens. Goed zo. En die komen ook weer terug. Dus we komen hier met veel, op het moment dat wij landen zijn we gelukkig. Zoals Dick Advocaat vanochtend tijdens een persconferentie zei, positivisme is belangrijk. 100%. Het is uniek en fantastisch dat Curaçao naar de WK gaat. Ja, En zo moeten we het ook allemaal ervaren. En ik wil zeggen, joh, je weet nooit wat er in voetbal gebeurt. Laat me afwachten. laten we het beste hopen. Heel bedankt. Heel En graag.